Na 18 jaar is het COC Songfestival dan eindelijk terug naar waar het ooit begonnen is. Vorig jaar won Nina Bokke met haar nummer Fatigué. En daarom zijn we dit jaar in de Bonbonnière in Maastricht, Zuid-Limburg. 12 deelnemers strijden vandaag om die o zo lelijke, maar ontzettend begeerlijke wisseldeken. Het is zaterdag, 30 november 2013. Welkom in de Bonbonnière in Maastricht bij het Nationaal COC Songfestival. Hier is uw gastvrouw, Margreet Dolman. De artiesten moeten nog komen hoor. Wat een fantastisch publiek en wat een fantastische zaal. Je voelt nu al dat er een enorme sfeer is. We hebben ook een heerlijke jury. Echt een deskundige jury. Is ook wat anders geweest. En ik ga aankondigen. Ik heb er zin in. De eerste deelname, dat is het COC Limburg. Romeo. Ik kan me herinneren dat jij vorig jaar tegen mij zei dat het echt de laatste keer was dat je mee zou gaan doen. Ja. En toch ben je er weer bij. Ja, het is verslaving. Following the stars, wondering what they are. In this universe, it's complicated. Je brengt het nummer Stars. Waar gaat het over? Stars is een nummer wat gaat over unieke identiteiten. Dus mensen die wat voor aardheid ook hebben of wat voor activiteiten ook doen. Welke religie ze ook hebben. Stars is iets unieks. Een unieke ster in het universum. Die zijn vaak heel moeilijk te vinden. En als ze er zijn, zijn ze toch heel, heel bijzonder. I can wear a jacket, I can wear a dress. I can do the techno. Natuurlijk is DWH Delft er ook weer bij. En jullie zouden DWH Delft niet zijn als daar weer een apart verhaal aan zit. Ja, inderdaad. Kun je vertellen hoe het lied tot stand is gekomen? Ja, het is een liedje eigenlijk vanuit mijn leven gebaseerd. Het begint een beetje dramatisch, maar het wordt steeds vrolijker. Het gaat erom dat je... In het begin voel je een beetje ellendig, totdat je echt de ware tegenkomt. Ik wist niet waar ik stond. En als een lege heus, liep ik in het rond. Tot de dag waarop ik jou tegenkwam. En het geluk mijn leven overnam. De zon begon te stralen, de lucht werd blauw. En allemaal door jou, want jij leerde me gewoon mezelf te zijn. Ja, ik ben wel benieuwd, maar ik begreep ook dat er hier nog iets met een groot wit paard gaat gebeuren. Of mag ik dat nog niet? Heb ik nou iets heel erg verklapt? Oké, nou dan gaan we daar eventjes verder niet over hebben. Een mens van vlees en bloed. Voor die dag waarop ik jou tegenkwam. En het geluk mijn leven overnam. De zon begon te stralen, de lucht werd blauw. En allemaal door jou. Naast mij Gijs en Sneer van COC Eindhoven. Heren, jullie gaan onder de naam Guys het podium op. Ja. Tocht mama, ben shamayim le'aretz. חוצה גבולות ואור מניקה. Hey, heel bijzonder. Hebreeuws op het festival. Ja. Ik weet niet of we dat al eerder hebben gehad. Ik ook niet, maar het is gewoon een liedje dat ik heb toen ik 15 was geschreven. En muziek en woorden. En samen met Gijs, we hebben het gecomponeerd. Dus ik wilde gewoon mijn eigen manier en mijn eigen gevoel toen ik 15 was te laten zien, te laten horen. Oké, want waar gaat het precies over? Het is een over eenzaamheid of een Joodse jongen die 15 is en zit in de kast en die kan niet echt zichzelf zijn. Het is echt een loneliness gevoel.
ik heb het mede gecomponeerd. We hebben er flink aan gewerkt. Het was voor mij ook nieuw om met iets in het Hebreeuws te doen. Dus, maar we hebben het langzaam, heel langzaam laten groeien. Tot iets wat waar ik denk dat heel mooi gaat zijn. Workplace Pride? Ja, dat zeg je helemaal goed. Ja, de Workplace Pride, ja. Dat is de enige niet echt helemaal COC die meedoet. Ja, klopt. Maar dat hoeft ook niet per se. Klopt. Wij zetten ons ook in voor de belangen van LBTG. Ja. En met name op de werkvloer. Name op de werkvloer, want daar gaat jullie nummer ook over. Daar gaat het nummer ook over. Het heet I Can Be Myself at Work. Is ook voor hetero mensen bedoeld, want zonder hun acceptatie lukt het ook allemaal niet, hè? Dus het lied is voor iedereen. COC Kennemerland is er ook weer bij dit jaar. We zijn helemaal naar Limburg afgereisd. Je hebt twee hele mooie dames bij je. Ja, ik heb mijn backing vocals en rest meegenomen voor vandaag. Ik denk een keer wat anders, want alleen is ook maar alleen. Ja, dat is waar. Ja, dus ik denk laat ze gewoon een keer meenemen. En, ze zingen wel vaker met me, alleen nog nooit backing vocals met me gezongen. En dat gaat nu voor de eerste keer gebeuren. Na jaren trouw zijn aan mijn lieve vrouw, ging ik eens stappen en toen zag ik jou. Verliefd op een man, wie had dat ooit verwacht? Maar na die avond wilde ik elke nacht. Het gaat over een beetje uit de kast komen, een beetje coming out dag hadden we in ons hoofd en daar wilden we wat mee doen. Omdat dat op dit moment natuurlijk best wel heel groot gevierd moet ik noemen, wordt in Nederland. En dat ik iets van, nou, daar moeten we wat mee doen. Gewoon een keer ook een statement maken richting mensen die nog niet uit de kast zijn en nog wel heel graag willen. Dus daar komt taak het nummer een beetje uit voort, zeg maar. Ik zou wel willen weten, denk je nog aan mij? Kijk je naar dezelfde sterren, loop je mij voorbij? Naast mij Evelien uit Zeeland. Hoi. Hi, wat ga je zingen vandaag? Ik ga een eigen geschreven liedje zingen van Pascal. Pascal heeft dat geschreven. En het heet Geef me nog wat tijd. En waar gaat het over? Ja, het liedje had ze al geschreven, een tijdje geleden. En dat hebben we nu omgebouwd dat het op mij van toepassing is. Het gaat over mijn leven, over wat ik heb meegemaakt. En dat het niet makkelijk is om uit de kast te komen. Iedereen herkent zich daar wel in. Ik voel de warmte door de kou. In het schijnsel van de maan. Door de stiltes van de nacht waarin wij nooit hebben bestaan. Het gaat echt over jouzelf? Ja, het gaat echt over mij, ja. Het is een heel gevoelig liedje. En ik geef mezelf best wel bloot in dat nummer. Maar ik denk dat het ook wel een kracht kan zijn. Oh, geef me nog wat tijd. Het gaat te snel, ik raak alles kwijt. Even met hem, maar ik denk aan jou. Zoals jij aan mij. Naast mij Merel van COC Haaglanden. Hi, ik ben Merel. Hi, dat was duidelijk. Hoe heet jij eigenlijk? Ik heet Wouter. Wouter, oh ja. Wouter. Hi Wouter, ik ben Merel. Hi Merel. Hallo. Ik zag je daarnet jezelf begeleiden op drie manieren. Ja. Met gitaar en een drumstelletje. Ik doe zang, gitaar en drums tegelijkertijd. Want vrouwen kunnen meerdere dingen tegelijkertijd. Dronken van liefde, op een weg zonder licht.
werd ik aangelijnd. Het is een liefdeslied in mineur. Met een heel erg vrolijk refrein. En het gaat over hoe ik van de ene kant naar de andere kant ging. Van de diepe depressie naar absolute vrolijkheid. Doordat er iemand in mijn leven kwam. Zie je, alles komt weer. Oeh, la la. Noordoost-Brabant brengt Yvonne, maar je gaat niet als Yvonne het podium op. Nee. Ik zet zo direct een pruik op en ik trek een jurk aan. En dan ben ik Gina. Ik leef mijn leven net als vele anderen. Ik heb een vrouw, een huis, een kind, een baan. Maar nu de wereld weerloos gaat veranderen, zal ik de straat op moeten gaan. We moeten de straat op, we moeten niet flauw zijn, we moeten geen slachtoffer zijn, we moeten naar voren. En het is een feest. Liefde is leuk. Liefde is, ja. Ja, toch? Natuurlijk is liefde leuk. Ja. Ja. En, en dat moet je vieren. En dat is, dat probeer ik in dit nummer uit te dragen. Zonder zonlicht, die mag zijn helden. Die niet zo'n liefde geeft, die sluit maar achteraan. En die schijn heilig is, die maar zich gaat schamen. Wat schuld en boete, daar doen wij echt niet aan. Wat schuld en boete, daar doen wij echt niet aan. Oh, de liefde laat je leven. Oh, de liefde, daar kun je van op aan. Deventer is er ook weer bij. En namens Deventer doet mee Marco. Ja, helemaal. Marco Mensink. Maar je bent niet alleen? Ik ben natuurlijk niet alleen. Ik heb pianist bij me, Kees Kuipen. Mag zichzelf natuurlijk ook voorstellen, maar ik ben er bijzonder blij mee en trots dat we weer een samenwerking hebben. In de schaduw van de dansvloer, met je rug tegen de muur, je handen in je zakken, je ogen smeulend vuur. En dit liedje gaat over hoe eigenlijk iemand die heel hard aan het dansen is, probeert degene die leuk vindt, die aan de zijkant staat, erbij te trekken. En, dan gebeuren dan van allerlei mooie dingen. Maar het gaat niet alleen over alleen maar dansen, maar dat gaat ook over vertrouwen en jezelf durven zijn. En over je eigen grenzen heen stappen. Accepteren wie je bent. Dans je met me mee, hou mijn hand maar vast, dan dansen we samen. Naast mij Gerrit uit Leiden. Ik heb mezelf nooit als vrouw gezien, toch noemden ze me boerentrie, blijkbaar een mietje. Ik kom uit een dorp, ik woon inmiddels in de stad. Ik heb het nummer van Wim Sonneveld gebruikt, het dorp. Daar heb ik zelf een tekst op geschreven. En het is een prachtig nummer, het dorp. Tijdloos, erg romantisch, maar ook een beetje eenzijdig. Mijn ervaringen met het dorp zijn toch iets gekleurder. Dus vanuit die context heb ik dat liedje geschreven. En dat mag ik zingen vanavond. Mijn dorp, gereformeerd langs het water. Weet ik, daar ga ik nooit meer heen. Nijmegen zorgt dit jaar voor de sentimentele toon. Waar of niet? Nou, ik heb de rest van de liedjes nog niet gehoord, dus ik ben benieuwd. Maar jullie nummer is, het raakt wel de sentimenten, zeg maar. Absoluut. Van het publiek. Absoluut. Als jongetje geboren, werd ik brandweer of piloot. Zelfs dokter wilde ik worden. Nou, mijn lied gaat over het feit dat ik nooit een vader zal zijn. Omdat? Daar zing ik over. Omdat ik homoseksueel ben. Omdat ik een man heb. Nooit een vader zijn. Vader zijn. Nooit eens. Pap, ik moet je spreken. Nooit eens stoeien voor de gein. Kun jij je herkennen in het verhaal? Nou, ten tijde van het liedje dat wij het gingen schrijven, stond ik op het punt om wel vader te worden. Dus het was heel,
komisch om dan inderdaad het liedje te moeten spelen met dezelfde gedachte van, hey, ja, dat gaat mij nu wel aankomen. Als ik kinderen had, dan ging ik met ze naar het strand. Of samen lekker wandelen, het park in hand met mijn zoon wat voetballen, mijn schenen mochten blauw. Dit alles is maar fantasie, gelukkig heb ik jou. Om mij heen, Juliette, Juliette uit COC Noord-Holland Noord. Dat zeg ik goed, toch? Dat klopt, represent Alkmaar. Represent Alkmaar. Ja, dat zijn wij. Is there nothing I can do tonight? I just wanna be with you. We hebben het geluk dat we als laatste mogen. We zijn van plan het dak eraf te blazen. We hebben een dance act met een hoop live elementen gemaakt. Live gitarist, live percussie. En dat wordt swingen. You know I really want you tonight. Tonight My Love heet je vanavond, dus ja, dat was het nummertje. Oké, waar gaat het over? Ja, het nummer, dan moet je eigenlijk even bij de zangeres zijn. Die gaat er natuurlijk volle emotie in gooien, dus die weet helemaal waar het over gaat. En dan mag jij het vertellen. Nou, het nummer gaat over twee dames die verliefd op elkaar zijn, maar worden belemmerd door allerlei zaken. En ze willen heel graag bij elkaar zijn en in het nummer gaat dat gebeuren. This is one love, one show, you can dance, it's okay. Mensen zitten enorm in spanning van wat er gaat gebeuren, wat het puntje is. Nou, wat er gaat gebeuren, we laten gewoon de puntteller zien zoals die gegeven is. Alleen, ja. Mocht het geval zijn dat COC Haaglanden wint, zal die niet winnen. Want de regel is, de act mag maximaal 4 minuten 30 doen. Nou, doen we niet lastig over een paar seconden. Maar als je bijna 2 minuten eroverheen gaat, er zit een landelijk bureau. We hebben unaniem met z'n drieën besloten dat Haaglanden, mocht het winnen natuurlijk, dat is alleen maar als het mocht winnen, dat dan automatisch de nummer 2 wint. Mijn 24 punten gaan naar COC Eindhoven. Oh ja. De spelbreker en het enfant terrible uit Den Haag. Ja. En ja, 24 punten voor COC Haaglanden. Oh. Mijn hart werd gestolen door Gina, 24 punten, Noordoost-Brabant. Ah, Deventer was ook mooi ook, hè. En Eindhoven, maar dat was ook ontroerend, ja. Eindhoven ook, hè. Ja, en Delft trouwens ook, maar het is Haaglanden. En dit is ook mooi. Ja, goed. Ook erbij, optellen. Dit is inderdaad de einduitslag, waarbij je dus gelijk kan zien dat Haaglanden de meeste punten heeft gekregen. Maar de winnaar van het 19e COC Songfestival is Noordoost-Brabant. Nou, John, wat een verhaal, hè? Ja, zeker. Het was een gek einde, hè, was het? Ja. Ja, vond ik ook. Het was een heel gek einde. Ja. Maar vond je het terecht? Ja en nee. Ja, ik snap dat er regels zijn, maar het voelde gewoon heel naar. Dus ik kan het niet echt terecht vinden dan eigenlijk. Dus ik denk dat ik het niet terecht vond. Volgend jaar dus naar Brabant, ben je dan ook weer bij? Gaan we carnavallen? Ik heb geen idee. Ja, ik heb nog nooit gecarnavald, hè? Maar krijg ik dan zo'n stem? Want dat lijkt me dan niet verstandig. Na afloop. Ja. Doen jullie mee?
van Merel, kom op. Nou, ik ben mijn stem kwijt door de avond. Gelukkig heb jij er nog 2, 3. Ja, ik heb nog wel diverse stemmen over, dus als je een wil lenen. Nou, heel erg graag. Maar het is emotie, hè, van jou. Het is emotie, wat, ja, wat een emotionele uitslag, hè. Oh, het was zo ontroerend. Ja, emotionele uitslag. En ook, het is altijd leuk, discutabel. Dat het ook voor de homo-mensen, die vinden het altijd leuk om na te praten. En mensen op de afterparty, die blijven nou enorm napraten. Was het terecht of niet terecht? Maar die lasten zal was echt verstommen. Als ik jou zeg waar het op staat. Kom op! Zonder zonde is die max niet helder. Ja, aan de ene kant vind ik het ook terecht. En aan de andere kant kan ik ook voorstellen, dat heb ik ook heel goed uit kunnen leggen, dat het wel te lang was. Maar dat de jury de hand over het hart gesteken heeft en haar toch de prijs geeft. O, de liefde laat je leven. O, de liefde, daar kun je van op aan. Heel mijn hart wil ik aan de liefde geven. O, de liefde, de zin van mijn bestaan. Jeetje, wat een verhaal, hè? Ja, het is een beetje dubbel, want Merel had een waanzinnig leuk nummer. Haaglander heeft het gewoon super gedaan. En ik kan ook niet ontkennen dat ik heel blij ben dat ik hier met deze beker sta. Zo is het, zo dubbel is het. Ik verwelkom jullie allemaal in Brabant. Kom naar Brabant. Ja. Dat was het. Dat was het. We zien elkaar terug volgend jaar in Noordoost-Brabant. Dat zal wel zetten op bos worden. En dan wordt het echt carnaval. Een hele fijne nazit en tot ziens. Doei.